trekken met allemaal figuurtjes erop. Hallo. En de muziekinstrumenten aan de gevel. Is toch wel kunstzinnig. Ik zei dat dat een luid was. Volgens mij wel, ja. Ja? Dat was toch in de riddertijd en zo? De middeleeuwen. Speelden ze toch aan het hof, speelden ze op een luid. Oh! Het is wel creatieve. Wie maakt ze zoiets? Het hout. Aan verf. Met hout? Dat zit toch houten stakjes? Ja, maar ik was nou hier al, hè? Oh. De familie Ubax Hummels. Oh, kijk, als ze lachen is het meestal een goed teken. Oh, Ja, dubbel gezekerd. Bas van Zwaan. goeiedag. Goeiemorgen. Ik voel me altijd heel veilig in Gul, maar als ik zie hoeveel sloten dat je moet opmaken. Maar dat weet maar nooit, hè. Hey, Hallo. goeiemorgen. Goedemorgen. Hoe is het met u? Beetje ziek. Oh, Oh, een blaasontsteking gehad, dus een beetje opknappen weer van, hè. blaasontsteking kan heel vervelend zijn. Ja, dat hoorde ik ook, maar dat wist ik ook niet dat dat zo gevaarlijk was. Ja, dat kan schans Ja. in mentaal ondersteboven raken. Is dat bij jou ook geweest? Dat niet zo erg, maar wel dat ik van die koortsaanvallen nou en dat heel erg moest trillen en bubberen Ja. van de kou. Terwijl ik van boete gloeide. En hoe lang is dat geleden dat je er zoveel last van had? Nu een week. Dus Dus dan hebben we mazzel. ja, Dat je weer... dat ik weer op de bijen ben. Maar wat druk je eigenlijk aan hier? Ja! Wat denk je? Geen idee. Oh, die kaboutersmachine hier. Ja, die zoeken we in tweede instantie. Maar in eerste instantie zei... ik moet de mensen de credits geven waar ze recht op hebben. Onze geluidsman Frank zit van... Een luid. Oh, dat is van, heb ik nog gemaakt van, wie vroeger kwam dat blaadje van Zondagsnieuws. En daar sting dat als embleem op. Boah, dan moet ik echt gewoon graven. Ja, dat is niet meer nu. hoor. Nee, maar dat was een bleedje waar ze nog even doorheen koos gewoon. Want er stonden ook de leuke advertenties in. Ja, Tegenwoordig hebben ze dan, zit dat allemaal op internet, hè, als je iets ja. tweedehands wils Ja. hebben. Maar ziet geen muzikant? Nee, dat niet. Nee, maar ik vond het wel mooi. Oké. Om dat nou te maken. Maar is dat dan exact dat embleem of was dat alleen dat snaarinstrument? Heb je er zelf nog wat dingen bij? Nee, ik dacht niet dat ik dat zelf heb erbij gemaakt. Oh. Dat het zo ongeveer is geweest. Maar wie heb je dat gedaan? Met relief? En wat is dat voor materiaal? Sierpleister, dit. Maar dat is zo'n stangenoot. Sgraffito's, dat is een heel oude Italiaanse techniek. Ik zou je bijna zeggen, je hebt in dat wereldje gewerkt. Ja, inderdaad, ik was stukken door, ja. Ah. Ja. Hoe is het met de schouders en nek en zo? Ja, daar heb ik dus ook wel last van. Dus ik heb achteraan nog ook zo in de Trandenuski gemaakt. We kunnen wel eens even achterom lopen. Ja, Geer. Moet je dan de deur dichtmaken? Je dat hebt de kan- sleutels toch in de tas, hè? Ja, achter is open. Hey, en die kabouters, dat heb je ook gedaan? Dat heb ik ook gemaakt van afvalstukken hout wat ze gesnoeid hadden aan het vliegveld. Er lagen allemaal van die stukken buin. Heb ik een paar van die metgenomen. En dat daar goed gezegd en dan geschilderd daar. En dit is toch ook monnikenwerk geweest? Ja, of ja, niet? dat is, daar heb ik ook wel een hele dag aan zitten plekken, ja. En de ganse dag? Ja, ja. Oh, dat valt me nog mee. Ja, om de garage ook, daar heb ik dan nog wel een dag Ah ja. aan gewerkt. En die ging ook nog zo'n sgraffito. Achter hangen er ook nog een paar. Ja, dan gaan we eens achter Ja, kijken. dat Wa- even rond ook.
leuk dat je Hevelzeil zit geraakt. Onderweg als je een auto gaat. Nou ja, we komen altijd geer en geul. Oh, En dat geul is, geul hoog, dat is geul lieg, ja. dat is nog oud geul. Ja, aan de Maas, ja. Nou ja, dat wordt er ook op televisie ja, van onder aan de Maas, aan de visviever. Ja. Oh, hier nog in de klein hebben we ook zo gemaakt van die. Dat vond je ook leuk voor zeg het, te prutsen. En ondanks dat de man geen muzikant is, weer een muzikant. Ja, weer een muzikant. Vlinders die ook gekregen. Door een nog gehad van consoles, die heb ik eens met stukken door ergens moeten maken onder naar boven. Hè. Dan zijn die nog van over gebleven. En wat zei je nou, het huisje? Je had ook een huisje hier, gemaakt. daarachter, maar dat kent je van de andere kant moet je raken. Dat wat erachter stiert, dus dat dat ook... dat is uit een oude show gekomen, dat was een gietijzeren plaat. Daar heb ik dus nog gemaakt ervan. Hè. Je ziet wel een knutseleer, hè? Ja, en dat hangen nog origineel van die sgrafieten, maar die meisjes in de kans niet meer te zien. Er waren ook van die meisjes op het balkon, dat heb ik er 2 van samengevoegd. Er was eerst 1 van hè, en toen heb ik er nog een bij gemaakt. De meisjes op het balkon. Ja. En dat is kapot geregend. Ja, dan zie je, ja, vlinders ja, die ook gekregen, die worden gans verroest. Die heb ik weer gans hersteld. Dat vond je ook wel leuk, ja. Ja, dit is nog het mooiste, maar. Wauw. Oh, ik moet even de sleutel worden. Wie ben ik? Wat een leuke plek. Hier is mijn huisje. Dat is een stuk groente, dat hebben we van de gemeente de bie gekregen. Daar willen ze vanaf van die groenstroken. En dat hebben we voor dat huisje op mogen bouwen. Hier gewoon een oude vlinder, dat hebben we ook gans. Dat is een houten. En wat is dat? Is dat iets voor kuksjes te maken? Juist. Toch niet voor speculaas of zo? Hè? Juist. Och, wat leuk. Ja, dat is een oude mal van speculage. Maar, Ik zal, dus dit... Dat is gewoon spies, ja. Dat is, ja. Cement, ja. Het heeft man met een vakwerkhuisje gemaakt. Ja, En dan zo'n serre eraan. ja. Want ik was stom verbaasd wie we net achter het hoes stonden. Dat ik dacht van, wie loopt dat nog door? En dan heb je ook nog een vrije achterom. Ja, aan de poort, hoor, ja. Ja. Ah, Je ziet een geluksvogel. Ja, dat, van die gelegenheid heb ik gebruik gemaakt. Oh. Wat ik gekregen heb van de gemeente. Ik zal even de sleutel, ik ben er nog een kijken. Och, kijk eens, heeft de kat weer een musje gebracht. Oh. Ja. De kat heeft een muisje gebracht. Oh jongens. Meetje, heb je dat gezien? Citroenen. Wat heb ik nog op de muziek? Ja, alles op zijn tijd, hè, jong. Kijk, en hij kijkt dicht natuurlijk, met genoegen hoor. Hè. Zou we ook zelf limoncello maken? Zal ik dich dat eens vragen? Ja. Hey Mitch, Oh, maakt zich toevallig zelf limoncello? Nee, ik hoorde van de man. Spraakwaar. Nee, dat denk ik niet. Ik denk niet dat hij... Nou ja, de wens het niet. Oh, dat is een echte man met groene vingers. Hij is van alles verspeend. Oh, daar is er. Is toch geweldig. Een vakwerkhoes van Spies. Warmte. Ja, de warmte denk ik nou binnen. Nu, de plantjes. Allemaal voor voorbereiding voor de moostenaar. Courgette, komkommers, Visalia. En dat is ook hobby. Ja, dat is ook een beetje hobby, ja. Een citroenenbeumpje. Ja, dit horen we Nederland bewonderen. Doet je nog iets met citroenen? Je maakt er geen borreltje van of zo? Nee, nee, Ah. nee, nee, nee. Ik doe het alleen in het water en dan drink ik.
Ik drink geen koffie en geen thee, maar ik drink wel water dan een beetje citroen erin. En wat is dat? Een cactus, hè, een soort cactus. Oh, is dat een cactus? Ja, zo. En dat is heb ik nu pas gekregen, die appelen waar waar die pitten in zitten. Die zijn droog. Granaatappel? Juist. Granaatappel wil ik, ja. Oh. Een boer van me gauw die. En dan hebben we een appelen eraan. En daar heb ik dan een jongen van gekregen. En die haalt toch echt goede appelen uit? Ja, Ja? ja. Het is al gegeten, ja. Maar ja, die is dan veel groter. Ja, dat plafond kunnen we ook zo gemaakt in oude stijl. Inderdaad, ja. Ook rubberplafondjes achter veel nog vroeger. Als we die moesten maken. Wat? Rubber maken gingen we dan.